Al 4 jaar nemen deze 2 Nieuw-Zeelanders de skiep onder handen van het bedroogde Wilde Weide. Het maakt deel uit van haar reis door Duitsland en Nederland. Bij haar thuis is het nou winter en is er niet te doen. Dus komen ze naar Europa. Everybody likes to travel. You too. Yeah, so if you can travel around and work, it's even better. It's great. Alle 100 skiën van de Wilde Weide worden skeerd. Dat baat altijd 1 keer in het jaar. Wij kiezen er altijd voor om het begin juni te doen. En dan ben we nog correct voor de zomer. Dan gaan ze het nou even wat te warm gewoon. Maar dan kunnen ze daarna gewoon tot aan de wintertak gewoon in een frisse jas is, maar kunnen ze de rest van het seizoen niet erin. De Nieuw-Zeelanders worden speciaal ingehuurd omdat ze ook griezelig rap binnen. Ze skeren 1 skiep in 2 minuten. Dat is per persoon 200 skiep op 1 dag. In New Zealand, this job it's a professional job. So we do get taught how to do it. Yeah. So it's not so much of a secret; it's more of a technique. It looks easier than what it is. En ook de Simmerske skiep binnen maar al te wiers met de Boetelandske help.